Ik ben Frans Joosten, ondernemer. En helemaal geen ondernemer in de zorg waar we het dadelijk over hebben. Ik ben gewoon een ondernemer. Ik ben uit de agrarische sector in 2000 innovatief door de hele plattelandsvernieuwing en reconstructie gesluist om op het platteland een bedrijf op te richten in de horeca en in de verblijfssfeer. Dus wat de innovativiteit, ook wat de chef straks vertelde, komt dan zo uit mijn tijd komen, want dat hebben we allemaal meegemaakt in die 15 jaar. Maar we gaan het hebben over het plattelandshuis, het vooruitstrevend in de palliatieve zorg. En daar wil ik bij zeggen, en meer. We zijn een stichting met mensen met passie, dat durf ik wat te zeggen. En vrijwillig bij elkaar gekomen om het plattelandshuis een initiatief tot ontwikkeling te brengen. En het heeft niet alleen met te maken met palliatieve zorg, maar dat zal ik dadelijk ook laten zien. Er zitten mensen in die op een basisschoolles hebben gegeven, er zit een arts in, er zitten mensen bezig die met zorgvernieuwing bezig zijn, er zitten mensen in die in de zorg advies verstrekken. En de wens van ons was om ouderen en ook jongeren te laten sterven de laatste levensfase eigenlijk op een zo huiselijke mogelijke manier. Dat is de uitgangsbasis. Dus echt de mensen ook de mogelijkheid geven dat de partner in kan. Ja, dus niet dat de partner dan op een gegeven moment thuis, op een gegeven moment gaat het niet meer thuis en dan moet de cliënt moet dan van huis af en ze moeten daar alleen klaren. Maar ook de kinderen wonen ver vaak van het hele land over verdeeld. Of zelfs in het buitenland. Dat is de reden waarom we daarvan gekozen hebben. Maar het is ook voor een stukje respijtzorg. Mantelzorgers gaan ontlasten. Mantelzorgers raken overspannen doordat ze 24 uur zorg moeten leveren aan hun partner. Wat vaak ontzettend veel tol eist, ook binnen een gezin. En we willen daar een stukje ontlasting voor kunnen zijn. Dat mensen ook 2 of 3 weken, het maakt niet uit, tot rust kunnen komen in het plattelandshuis. En waarna ze dan weer terug kunnen naar de partner. Ook de mogelijkheid, mensen uit een stuk verder uit het land, zeg maar, die een stukje vakantie willen hebben en 24 uur zorg nodig hebben. Ook daar is de mogelijkheid voor om in het plattelandshuis terecht te kunnen, om daar een paar weken te verblijven, waar ze door de vrijwilligers bezig gehouden worden en waarmee ze kunnen wandelen, et cetera, et cetera. Het plattelandshuis is de bedoeling dat het ruimte biedt, geborgenheid en zorg. Juist om een stuk de mantelzorgers te ontlasten en de mens toch, de cliënt toch het helemaal naar de zin te kunnen maken in de laatste periode. Maar vaak wordt alleen maar bij de palliatieve zorg wordt alleen maar vaak gedacht aan oudere mensen, maar dat kunnen ook kinderen zijn. Kinderen van 10 jaar, 12 jaar, 13 jaar. In Pelemaas, in die regio waar wij zitten, zijn ook heel veel huizen waar 4 tot 5 lichte geestelijk en lichamelijke gehandicapten bij elkaar wonen. Waar op een gegeven moment ook deze situatie zich voordoet en het vaak onmogelijk is om daar de mensen in de laatste fase in laten gaan, omdat zo'n heel huis dan overstuur raakt. Ook voor deze mensen hebben we hier een plek. En dat is op zich uniek. Het is een oud schoolgebouw, de jaren 50. Het is nu 1 jaar leeg komen te staan. En dit willen we eigenlijk helemaal gaan inrichten met 9 appartementen voor het plattelandshuis. Hier laat ik je een kamer zien. Dit is 1 appartement met 2 kamers. Geschikt voor partner en cliënt of kinderen met aparte douche en toilet. Aparte douche en toilet heeft ook te maken met de hygiëne en de zorg, omdat je met mensen te maken kunt hebben die chemokuren en dergelijke hebben. Dus daarom is het belangrijk dat er aparte hygiënische voorzieningen voor zijn. Nou, 1 terug, ik ben 1 te snel. Het is ook echt toegankelijk voor mensen met een beperking. En je ziet het ontzorgen van de mantelzorgers met slimme technologie.
Dat is een van de vragen die ik dadelijk aan ga stellen. Zijn er ondernemers die innovatief bezig zijn op de ontwikkeling binnen de zorg? Welke zorginnoviteiten kan ik toepassen binnen het plattelandshoes, wat dadelijk de mantelzorgers kan ontlasten en uiteraard de kostprijs jaarlijks naar beneden kan halen om ook het huis natuurlijk ook een businessmodel te laten zijn en het ook niet afhankelijk te laten zijn alleen maar van giften. Een stukje businessmodel zit er natuurlijk ook in door het stukje legerenzorg. Doordat we ook een stukje legerenzorg gaan leveren, komen er ook weer wat extra inkomsten binnen, omdat de mensen toch moeten betalen voor bed en bad en brood. Samen mogelijk te maken van de laatste fase van hun leven. Dat is voor ons belangrijk. En in een zo huiselijk mogelijke manier. Concreet zoeken we dus de passie voor mensen met de zorgtechnologie, maar ook eventueel nog de duurzame technologie die we aan een gebouw kunnen toevoegen, voor ook de gebouwkosten en dergelijke, de huisvestingskosten zo laag mogelijk te houden, om een goede exploitatie te kunnen houden. En verder, zoals ook straks gezegd werd, van iedereen, Safety zei dat ook straks, van iedereen die vraagt, als je ook gaat nou voor financiën, wat is het businessmodel? Wat is het businessmodel? Dat kun je uitrekenen. Maar een businessmodel is voor mij niks als een begroting die ik maak naar de wens van degene die het vraagt. Want een businessmodel in innovatie is, zoals Seth zei, helemaal niet te maken. Ik kan niet zeggen van ik heb 50% leisure en zorg. Ik kan niet zeggen ik heb 75% vol omdat er zoveel mensen doodgaan. Het zijn allemaal aannames. Dus een businessmodel, dat zijn eigenlijk meer aannames als werkelijkheid. Dus voor ons is het gewoon belangrijk dat het er gewoon komt. En de business, die wordt wel gecreëerd door de mensen die erop zitten. Want wij, en ook door de passie van de vrijwilligers. Want het is juist belangrijk dat ook die mensen die aan de laatste levensfase zijn en zich goed voor de maatschappij hebben ingezet al die jaren, dat die ook aan een mooi en goed eind kunnen komen. Dat was mijn verhaal.